Een speciaal bedrijf kan van de morgende lading naar Jelsum brengen. 80 kilo visk, van grut ontlits en van de meest verschillende soorten. De meeste zijn blankvorens. Er zit ook wat ruisvoren bij, wat baas, wat koolblij. Het is van alles door elkaar deze. Lang om let komt er weer visk te zwemmen in de eeuwenoude slotgreft van Dekemastaten. Perilien waar de besten uitvallen terug winterkjeld, vissen te petiert in het ier. Nou, in 2010 hadden we in november opeens een vorstperiode. En de gracht is helemaal dichtgevroren, dus toen was alle vis dood. Eigenlijk, we hebben een tijdje geleden een onderzoek gedaan en er bleken nog een paar snoekjes in te zitten. En voor de rest zat er niks meer in. De twee snoeken die te kjeld toe libben krijgen nu zelfskip van honderden oren visken. Het is nu al wachten hoe de nieuwe populatie hem thuis vielen zil in Jelsum. Niet elke vis overlevert. Je hebt altijd wel een paar procent sterfte. Maar zeker 95% overleeft het. En dit voorjaar zullen ze zich voortplanten. En dan komen we vanzelf weer een evenwicht. Als de grootste karper als laatste de vrijheid kregen had, zit de greft van Dekemastaten weer vol libben. Zo'n gracht dat moet gewoon bevolkt zijn eigenlijk met vis. Dat is ook voor de reigers, voor de vogels. We hebben hier nu niet meer de laatste jaren, maar het ijsvogeltje vliegt hier ook wel rond. Dus er hoort vis bij.